Vandaag ben ik te gast bij Fem. Ik ben Noelle en ik ben van het kanaal Made by Noelle, waarop ik elke zaterdag een do-it-yourself video maak. En vandaag ben ik dus te gast bij Fem. Superleuk, ik ben heel enthousiast. En in deze video ga ik laten zien hoe je je eigen bikini om kan toveren tot een Ibiza-stijl bikini. Ibiza-stijl is helemaal hot, je ziet het overal in de winkel. Maar soms is het ook een beetje prijzig. En ik laat zien hoe je gewoon heel simpel je eigen Ibiza-stijl bikini kan maken. Hiervoor heb ik natuurlijk bikinis nodig. Je hebt misschien nog wel bikinis in je kast liggen die een beetje saai zijn of die je niet zo vaak meer draagt. Je kan natuurlijk ook gewoon even bikinis kopen. Ik heb er namelijk twee gekocht. En heb ze gekocht bij de New Yorker. En ze waren €7,95 volgens mij per stuk. Nou, dat vind ik echt heel erg goedkoop voor een hele bikini. Dus voor het topje en het broekje. Ik heb een groene gekocht. En een knalroze. En daar zitten ook al de broekjes bij. Dus hiermee ga ik aan de slag. Ben je benieuwd wat het resultaat wordt en hoe ik dit ga maken? Kijk dan vooral verder. Wat heb je nodig? Natuurlijk een bikini. Verschillende bandjes. Dit kan je bijvoorbeeld vinden in fournitureswinkeltjes of op de markt. Naald en draad. En dan nog versieringjes als kwastjes en bedeltjes. En je hebt ook een schaar nodig. Ik ga twee bikinis als voorbeelden laten zien. De eerste bikini is de roze bikini. We beginnen met het bovenstukje. En daar ga ik aan de bovenkant bolletjesband op naaien. Eerst gaan we even kijken hoe lang het bolletjesband moet zijn. Dus leg hem op de bovenkant van de bikini en volg de vorm. En knip vervolgens de goede lengte af. Dan pakken we het naald en draad erbij. Zet eerst even met een paar steekjes je draad vast. En dan vervolgens kunnen we met naald en draad het bolletjesband vastzetten. Voordat je nu wegklikt en denkt, dit is veel te moeilijk, dit is helemaal niet waar. Want het is helemaal niet zo moeilijk. Het zijn gewoon kleine steekjes die je met de naald door het bolletjesband en door de bikini heen moet doen. Als je dan de bolletjesband erop hebt, dan kan je natuurlijk zo laten. Maar ik ga nog een bandje hierop maken. Dit is een soort Aztec bandje. Echt superleuk. En dit ga ik over de bolletjesband heen plaatsen. Sla het uiteinde een beetje dubbel, zodat het randje is afgewerkt. En dan zet ik de band vast eerst met speldjes. Zo weet ik precies waar ik straks vast moet naaien. En vervolgens pak ik de naald en draad er weer bij. En zet ik met kleine steekjes weer precies hetzelfde het bandje vast. Dit is een breder bandje dan bijvoorbeeld dat bolletjesband. Dus de bovenkant heb ik dus nog niet vastgezet, want doe ik apart. Dus eerst heb ik de onderkant vastgezet en nu ga ik precies hetzelfde doen aan de bovenkant van het bandje. Stel dat je een iets dunner bandje hebt, dan kan je gewoon in één keer het hele bandje vastzetten door het midden heen. Precies hetzelfde als ik heb gedaan bij het bolletjesband. En dan gaan we verder met het broekje. Hier ga ik alleen het Aztec bandje opmaken. En dit doe ik gewoon weer precies hetzelfde. Ik zet met speldjes het vast en daarna met naald en draad. Als leuk detail ga ik aan de touwtjes van de bikini een kwastje maken. En dat doe ik door het kwastje een knoopje te maken en daardoorheen zit dan het touwtje. Ja, het is een beetje moeilijk uit te leggen, maar je ziet het heel goed wat ik in beeld doe. Maak ik een dubbele knoop en vervolgens doe ik het touwtje twee keer dubbel slaan. En dit zet ik dan met naald en draad vast. En dit doe ik dan bij alle touwtjes. Dus je hebt twee touwtjes aan allebei de kanten van het broekje. En je hebt ook twee touwtjes bij het topje. Vergeet dan ook niet de touwtjes aan de zijkanten af te knippen van het kwastje. En dan is je roze bikini klaar. Dan gaan we door met de tweede bikini en dat is de groene bikini. En hier ga ik een bloemetjesband opmaken. En dat is eigenlijk precies hetzelfde principe als bij de roze bikini. Ik zet hier ook weer met speldjes het band vast. En dan zet ik met naald en draad weer het band vast.
En ik gebruik een geel draadje. En dan ga ik eigenlijk een soort van naar het midden van het bloemetje. Daar zet ik het bloemetje vast. En dan ga ik weer door naar het volgende bloemetje. Voor het broekje gebruik ik hetzelfde bandje, maar dan een slagje kleiner. En dat is weer precies hetzelfde principe. Ik zet het met speldjes het band vast. En dan pak ik het naald en draad er weer bij. En zet ik weer met kleine steekjes het band aan de bikini vast. Aan de touwtjes ga ik ook iets leuks vastmaken, namelijk een bedeltje. En daarom heb ik een ringetje, die maak ik open. Hier doe ik het bedeltje aan. En vervolgens doe ik het touwtje van het broekje doe ik door het ringetje heen. En vervolgens maak ik het ringetje weer dicht. Dit kan met een tangetje, maar soms kan het ook gewoon met je handen. En daarna vouw ik het touwtje twee keer dubbel. En dit zet ik dan vast met naald en draad. Dus zet genoeg steekjes totdat het goed vast zit en dat het bedeltje er niet meer uit kan. En dan is ook de tweede bikini af. Ga jij nou een van deze bikinis ook maken? Laat mij dan het resultaat zien via Instagram. Je kan me volgen, @noelle_as. Nou, dan was dit mijn video. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Ik ben super blij met het resultaat. Ik vind deze echt super leuk. Die bloemetjes, ik denk echt dat ik deze heel vaak gedragen heb. En ik vind deze roze top ook echt super leuk. En dan aan de uiteindes van die kwastjes. Ja, ik ben echt heel erg blij met het resultaat. En ik hoop natuurlijk allemaal dat jullie dit ook allemaal thuis gaan proberen. Het is helemaal niet moeilijk. En je hebt toch een super leuke en originele bikini. Je hoeft natuurlijk niet precies dezelfde te maken. Want je kan altijd andere kleurtjes gebruiken of andere bandjes. Ben je benieuwd naar nog andere do-it-yourself? Dan staat in de beschrijving een linkje naar mijn kanaal. Laat ook nog in de comments eventjes achter welke bikini jij het leukste vindt. De roze of de groene. Bedankt voor het kijken. Doei doei! Een hele bijzondere aflevering van Fem. Ja, we hebben namelijk goed nieuws voor jullie. En we hebben helaas ook wat minder goed nieuws.